Wij gaan vandaag naar de roofvogeldemonstratie in IJsendijken. Komen jullie mee? En die snavel wordt helemaal felgeel. Het wordt echt heel mooi. Ja, dat is bij andere vogels Goedemiddag, wie bent u? Goedemiddag, ik ben Marina Bliek. Hoe bent u erbij gekomen deze roofvogeldemonstratie te organiseren? Ja, dat is eigenlijk mijn werk. Wij wonen hier en wij organiseren allerlei activiteiten met roofvogels en uilen. Dus vandaag hadden we een demonstratie op het programma staan. Dat doen we regelmatig. Mensen vinden dat leuk. En wat is hier allemaal te doen vandaag? Vandaag is een demonstratie dus. We vliegen vogels en we laten het zien aan de mensen. We vertellen over de vogels, over de natuur. Nou ja, en dan mensen kunnen zelf ook meedoen. Kinderen mogen vogels opvangen en zulke soort dingen doen we dan. Vinden de vogels het leuk om voor andere mensen te vliegen? Oh, dat maakt het helemaal niet uit. Ze zijn getraind op de handschoen. Dus als je een handschoen aan hebt en er komt een stukje vlees in, dan komen ze bij iedereen. Dat is helemaal niet erg. Welk soort vogels heeft u allemaal? Wij hebben allerlei soorten roofvogels. Wij hebben buizerds, valken, we hebben uilen, we hebben een steppenarend, we hebben een Amerikaanse zeearend sinds kort. Dus we hebben eigenlijk van alles. En waar komen de roofvogels vandaan? De roofvogels komen meestal van kwekers. Wij kopen de vogels bij kwekers. Want we kweken zelf niet. Je mag niets uit de natuur halen. Dus wij kopen de vogels gewoon bij mensen die jonge vogels hebben. En daar halen wij dan een jonge vogel. Achter je duimen omhoog. Buiten staan en omhoog. Dan komen we vanzelf op de... Ja, dat is bij andere vogels wel eens gebeurd. Hoe oud kunnen ze worden? Ja, hoe oud kunnen ze worden? Dat is een beetje verschillend. De kleine vogeltjes worden niet zo oud. Maar hoe groter de vogel, hoe ouder die wordt. Dus we hebben een hele grote oehoe. En die kan 70 jaar worden in gevangenschap. En de Amerikaanse zeearend wordt 50 in gevangenschap. Maar er zijn ook vogels die maar 20 worden. Het is een beetje verschillend van grootte. Je kunt aan de grootte een beetje zien hoe oud ze worden. Hoe groter, hoe ouder. Wat doet u buiten de demonstraties nog meer met vogels? Nou, buiten de demonstraties om, we doen natuurlijk ook andere dingen met mensen. We workshops, kinderfeestjes, ik geef ook nog les aan andere mensen. We doen eigenlijk van alles en daar buitenom moet je je vogels verzorgen en trainen. En zorgen dat alles goed is voor de vogels. Bedankt voor deze leuke interview. Dankjewel, ik vond het ook leuk. Dankjewel. Nou, dat was het voor vandaag bij de roofvogeldemonstratie in IJsendijken. Het was een hele leuke dag. Ik heb er veel van geleerd en hoop jullie ook. Dus tot ziens!